Helft van 60-plussers haalt geen griepprik. Het is donderdag 24 oktober. Dit is Zeeland Nu. Zeeuwen laten zich minder inenten dan landelijk. Zoektocht naar vondst historische brief. En Middelburg is een stuk leuker met studenten. Dag dames en heren. De helft van de Zeeuwse 60-plussers haalt geen griepprik. Dat blijkt uit cijfers van het ministerie van Volksgezondheid. Zeeuwen laten zich minder vaak inenten tegen griep dan de rest van Nederland. Binnen de provincie zijn er grote verschillen. Gaat u de griepprik halen? Jazeker. Ja, dat doet u altijd? Ja. Ik ben een reuma-patiënt, dus dan adviseren ze om dat te doen. Hè? Risicogroep. Die haal ik niet omdat ik het niet nodig vind. Omdat ik denk dat het meestal gebaseerd is op virussen van vorig jaar. Nee, ik doe het niet. En wordt u ziek of niet? Nee. In heel Nederland haalde 55% van de personen van 60 jaar en ouder vorig jaar een griepprik. In Zeeland ligt dat percentage in 4 gemeenten hoger. Goes is met 60,1% koploper. Daar halen de meeste 60-plussers een griepprik. John Smijts is huisarts in Goes. Zijn team maakt ieder jaar flink werk van de griepprik. Je moet zelf uitstralen als huisarts dat je het belangrijk vindt dat ze komen en dat ze ieder jaar trouw komen halen. En dat is een attitude en dat is een hoop werk, want dat is een verhaal wat je vaak vertelt, maar dat is wel belangrijk. Als je zelf als arts, als praktijk uitstraalt dat je zegt, ach, u kunt hem halen, maar het is niet zo belangrijk voor u, dalen je opkomstcijfers. In het begin heb ik het wel gedaan, ja. En? Wat was het resultaat? Toch griep krijgen. Ja? Dus sindsdien niet meer? Nee. Ik heb hem gehaald. En waarom haalt u hem? Omdat ik heel vaak ziek ben, dus ik heb zoiets van, nou ja, misschien wordt het dan ietsje minder. In 9 van de 13 Zeeuwse gemeentes halen minder 60-plussers een griepprik dan gemiddeld in de rest van Nederland. Ik sta nog niet zo open voor zulke dingen, want ik heb altijd het gevoel, alles wat je erin stopt, dat is niet altijd even goed. Het ministerie van Volksgezondheid geeft geen wetenschappelijke verklaring voor de lokale verschillen, maar dokter Smijts uit Goes heeft wel een idee. Mogelijke verklaring is dat als je patiënten persoonlijk oproept, dus met een persoonlijke brief namens de huisarts, dat motiveert meer dan wanneer je bijvoorbeeld ouderwets een advertentie in de krant zet van er is woensdag tussen dan en dan een griepspreekuur, als u wil kunt u komen. In Zeeland is de gemeente Veren de absolute hekkensluiter als het gaat om de griepprik. Slechts 37,7% van de 60-plussers is vorig jaar zo'n prik gaan halen. Ja, ik heb hem wel eens gehaald, ja. En wat gebeurde er toen? Ja, dan had ik niet het idee dat het echt heel veel effect had op de op dat moment heersende griep. Dus je bent ermee gestopt? Ik ben ermee gestopt, ja. Ik heb er geen voor- en nadeel van ondervonden. Het is prima. Het is dus niet echt onderzocht waarom mensen in de ene plaats vaker een griepprik halen dan in de andere. Religie speelt wellicht een rol, maar is waarschijnlijk niet de belangrijkste reden. De gemeente Middelburg moet ook naar zichzelf kijken om de kosten van de WMO en de jeugdzorg te drukken. Dat zegt jeugdzorgorganisatie Juvent in reactie op de plannen van de gemeente om 6 miljoen te bezuinigen op de zorg. De gemeentelijke bureaucratie bijvoorbeeld, daar is volgens Juvent nog veel te winnen. En ik denk als we dat niet aanpakken, dan krijgen we die kosten ook niet omlaag. Want aan de directe zorg doen we het al heel efficiënt, denk ik. Had de jeugdzorginstelling voorheen te maken met 2 beleidsmedewerkers. Nu de gemeenten verantwoordelijk zijn voor de jeugdzorg, zijn dat er in Zeeland al bijna 20. De bureaucratie is geëxplodeerd. Je ziet eruit dat mensen alles moeten registreren, dat we over heel veel zaken moeten verantwoorden. Dat het verkrijgen van bijvoorbeeld beschikkingen en zorgopdrachten heel veel tijd en energie kost van onze hulpverleners. En volgens mij als we dat makkelijker gaan inrichten en efficiënter gaan inrichten, dat we daar ook heel veel kosten kunnen besparen. Tegelijk schort het volgens hem bij de gemeente aan deskundigheid om problemen van kinderen en jongeren goed te beoordelen. Ook daar is nog veel te winnen. Absoluut. Ik denk dat het beter kan. Er moet dus meer deskundigheid bij die toegangspoortjes komen. Ja, het zou zo kunnen zijn dat we veel meer voorkomen dat kinderen ook naar hele specialistische jeugdhulp toe gaan. Het kan goedkoper in de jeugdzorg dus. Maar of een bezuiniging van 6 miljoen euro, zoals Middelburg heeft aangekondigd, of dat haalbaar is? Nee, ik acht dat niet realistisch. Bij controles gisteravond in Terneuzen zijn een 10-tal gevallen van woonfraude geconstateerd. In totaal zijn 12 woningen gecontroleerd. Op 7 adressen waren personen ingeschreven die er niet bleken te wonen.
In 4 woningen woonden arbeidsmigranten die niet stonden ingeschreven. En verder waren er 5 woningen waar veel meer kamers waren gemaakt dan toegestaan. De groep die wij willen aanpakken is de mensen die eigenlijk huizen verhuren voor absurde prijzen en daar eigenlijk geen enkele kwaliteit tegenover stellen. Dus de arbeidsmigrant is niet degene die we zoeken, maar degene die de arbeidsmigranten onmenselijk laat huisvesten. Zo was er op 1 adres sprake van slechte leefomstandigheden. Het was er vervuild. En in een agrarische loods woonden mensen waar dat niet was toegestaan. Een domper voor de Covra in Vlissingen-Oost, waar radioactief afval wordt opgeslagen. Het kernafval van de Urenco-fabriek in Almelo komt niet naar de Covra, maar wordt naar Rusland geëxporteerd. En dat terwijl speciaal voor dat afval van Urenco een nieuwe opslaghal is gebouwd voor 20 miljoen euro. De directeur van de Covra ziet toch de toekomst niet somber in. Volgens hem moet het bedrijf klaar zijn voor de opslag van kernafval. En dat zijn ze. Brian van den Berg uit Grauw vond een brief uit de Tweede Wereldoorlog. De brief zat verstopt in een oude kast en was bedoeld voor ene Anton van der Kraats. Die familie die vraagt gewoon echt van hoe is het met hem? Waar is hij naartoe? Is hij al terug? Gaat het goed? Is hij al lang terug? Al dat soort vragen staan hierin. En ja, ik denk dat ze tot op die dag van nu nog steeds niet echt weten wat dat er met Anton eigenlijk allemaal voor gruwelijkheden zijn gebeurd. Na uitgebreid onderzoek kwam Brian achter het verhaal. Uiteindelijk is Anton van der Kraats door de Jappen gevangen genomen, in een concentratiekamp gezet. Daar is hij gelukkig na de bevrijding nog wel uitgekomen, maar omdat die man zo geleden heeft onder de erbarmelijke omstandigheden, overleden. En via social media vond hij ook van der Kraats familie. Zij krijgen de briefkaart binnenkort. Het rattenprobleem neemt de komende jaren toe, omdat particulieren steeds minder gif mogen gebruiken. Dat is de overtuiging van rattenbestrijders in Zeeland. Zeeuwse gemeenten pakken de bestrijding van ratten verschillend aan. De ene gemeente heeft een eigen rattenvanger in dienst, de andere besteedt het uit, zoals in Rijmerswaal. Professioneel rattenbestrijder Antoine Kil heeft het er maar druk mee. Hij is door de gemeente Rijmerswaal ingeschakeld na weer een melding van rattenoverlast. Hey. Zoals hier in het buitengebied van Ierseke. Nou, jullie zullen het doen, hè? Ja, we zijn zo even kijken. Het was de laatste weken rustig. Ik heb geen idee of er iets in zit. Maar dat gaan we zien, hè? Dat gaan we zien. Okay. Mooi. Een voltreffer. Ja, zeker. Er zit er eentje in. Zeker weten een bruinhout, 100%. Kleine oortjes, dik hoofd. Staart korter dan het lichaam. Als je 1 koppeltje hebt en dan zou er nou werkelijk geen één doodgaan, dan zou je in een jaar tijd van 1 koppeltje rond de 1000 ratten kunnen hebben. Dan heb je nu nog de keuze tussen klem en gif? Ja. Straks niet meer? Wij wel. Jullie wel? Ja, wij wel. Particulieren dus niet? Particulieren niet. De wetgeving die gaat er aankomen, dat de middelen voor de particulieren gewoon helemaal weggaan. Maar wat verwacht je dan voor de toekomst? Ja, op dit moment is het al zo dat er in sommige gebieden best veel muizen en ratten zitten. Hier in het platteland hebben ze hier wat te eten. In de steden rondom flats, ja, dat weet iedereen, daar kun je ook zat eten vinden, jammer genoeg. Rond bedrijventerreinen, dus het aantal ratten zal in Nederland zal toe gaan nemen. Wat kost dit nou? Voor een particulier kost het niks. De particulier belt naar de gemeente en de gemeente belt ons bedrijf en wij maken een afspraak en dan wordt het gewoon geregeld. En als het dan een bedrijf was geweest? Dan zou dat geld kosten uiteraard. Middelburg steekt zijn ambities om een echte studentenstad te worden niet onder stoelen of banken. Er liggen plannen voor een hoop extra studentenkamers. De reacties lopen uiteen. Er is enthousiasme, maar ook spot. De kleine provinciehoofdstad Middelburg zou nooit de competitie kunnen aangaan met echte studentensteden als Leiden en Utrecht. Dies Jansen zit nu 2 jaar op het University College Roosevelt, het UCR in Middelburg, en woont op het Begijnhof in een studentenhuis met 10 personen. Alle studenten van de UCR zitten verplicht op kamers op een van de campussen in de stad. De keuze voor Middelburg was voor Dies noodgedwongen. Ik had me in eerste instantie ingeschreven voor geneeskunde. Ben daar helaas niet door de selectie heen gekomen. En toen ging ik naar alternatief op zoek. En toen kreeg ik dus van UCR te horen. En toen heb ik daar mijn onderzoek naar gedaan. En is dit een net zo mogelijke weg om naar geneeskunde, masters en specialisaties binnen te komen.
Dus toen ben ik hier naartoe gegaan en het beviel me eigenlijk zo goed dat als ik de keuze nu opnieuw zou moeten maken, dat ik gelijk hier naartoe zou gaan. Bij nader inzien valt de kleinschalige UCR en het studentenleven in de stad Middelburg helemaal niet tegen. Ja, nou, ik kom dan uit Nieuwegein en ik ben natuurlijk vaak te vinden geweest in Utrecht, waar een stad die nooit slaapt eigenlijk. Dus toen ik in eerste instantie hier naartoe ging verhuizen, dacht ik eigenlijk van dat is wel een stad. Gedaan met de pret. Ja, nee, stiekem dacht ik dat wel. Maar ja, uiteindelijk kom je om te studeren, dat is het belangrijkste. Dus ben ik uiteindelijk gewoon gegaan. Maar toen ik hier aankwam, zag ik eigenlijk gelijk dat mijn verwachtingen helemaal niet juist waren. Er zijn meer cafés en barren hier dan in Nieuwegein. Ondanks dat Nieuwegein de helft groter is. Er zijn meer clubs ook. Iedereen kent elkaar. Je komt elkaar ook overal tegen, want de binnenstad van Middelburg is niet zo heel erg groot. En dat maakt het eigenlijk heel speciaal. Dus we noemen het onze eigen bubbel. En ja, het is echt een fantastische ervaring. Studenten in Middelburg, het was even wennen. Bijvoorbeeld voor Wim Steketee van de lokale partij Middelburg, de LPM. Hij moest destijds uit zijn woning in het Begijnhof om plaats te maken voor studenten. Woedend was hij toen. Ja, er is zelfs de Tweede Kamer nog bij ingeschakeld. En SBS 6 en RTL 4 zijn destijds ook geweest. En ook hebben we nog een demonstratie gedaan voor het stadhuis. Dus dat was best allemaal wel heftig. Maar 15 jaar later is Steketee als een blad aan de boom omgedraaid. Middelburg is een stuk leuker geworden door de studenten, zegt hij nu. Ja, Middelburg is er leuker op geworden. Vanwege het feit dus dat er veel jongeren nu in de stad zijn. Een levendige stad nu is. Ik hoor weinig wanklanken. De enige wanklank was in het verleden ik eigenlijk. Maar ja, ik ben ook al bijgedraaid. Dus wat dat betreft vinden wij het wel goed. Want de stad vergrijst ook min of meer, waarvan ik ook een onderdeel van ben. Dus de studenten zijn dan wel welkom om de stad in economisch opzicht zeker een voortbestaan te bieden. Krijg je wel eens reacties van mensen die zeggen, wat studeer je in Middelburg? Ja, en zelf zeg ik natuurlijk altijd, ik studeer in Middelburg. Dat is natuurlijk de studentenstad van Nederland. En dan moeten ze vaak wel lachen. Maar Middelburg als studentenstad, dat zie ik zeker over een aantal jaren. Misschien 10, misschien 5, misschien 50 jaar zie ik dat echt wel gebeuren. Omdat studenten, er komen steeds meer studenten en we hebben alle ruimte hier. En het is een fantastische omgeving. Misschien iets wat ver met de trein als je in de Randstad woont of daar nog buiten. Maar voor de rest is hier eigenlijk de ideale gelegenheid. Het was helemaal geen slechte dag vandaag. Aardig wat zon en bijzonder warm voor 24 oktober. Normaal is het 13 à 14 graden, nu was het 19 graden. Ook morgen periode met zon. De temperatuur gaat wel weer iets omlaag. In Zeeuws Meisje zometeen de laatste fotosessie van het project met de 7 Zeeuwse meisjes. In slow motion zo naar boven komen alsjeblieft. Eindelijk is het zover. Ja, vanmorgen begonnen we natuurlijk en ik wist dat ik 7 boerinnen moest meehelpen aankleden. En ik denk, weet je stapt daarin en dan ga je gewoon. Maar we hebben het wel gered. Dat is nu. En daarna Jordi Bloem met het uitgebreide weerbericht. Ik wens u een hele fijne avond.